Het moet het bedrijventerrein van de toekomst worden. Dan heb ik het over het bedrijvenpark Deltaweg in Goes. Maar door een stroomtekort gaat het allemaal wat langzamer dan gewenst. Straks meer hierover natuurlijk en verder in deze Zeeland Nu. Merkers erkent fouten in misbruikzaak. En Natalië gloeit nog steeds na van het bezoek van Zelensky. Goedenavond. Het moet het eerste groene, duurzame bedrijventerrein van Zeeland worden. Het bedrijvenpark Deltaweg in Goes. Maar door het tekort aan elektriciteit en andere oorzaken gaat het allemaal wat langzamer dan de bedoeling was. Dit is het nieuwe bedrijvenpark Deltaweg aan de westkant van Goes. Sinds september 2023 kunnen bedrijven zich hier aanmelden. Er is veel belangstelling, maar er zijn ook problemen. De interesse is nog steeds groot, maar je merkt wel dat voor degenen die hier daadwerkelijk willen gaan realiseren, er zijn een paar hobbels die nog steeds toen er al waren en nu nog steeds van toepassing zijn. De grootste hobbel heet netcongestie, oftewel het tekort aan elektriciteit. Bedrijven kunnen aan de Deltaweg maximaal 3 keer 80 ampère krijgen en voor sommigen blijkt dat toch te weinig. Wij hebben wel een aantal partijen gehad die hebben aangegeven met 3 keer 80 in de basis niet uit te kunnen. En ja, dat is zonde. Voor Jack van der Velde is weinig stroom geen probleem. De nieuwe loods van zijn groenvoorzieningsbedrijf dient vooral als stalling voor materieel. Wij hebben niet zo heel veel nodig en wij hebben in september, toen we begonnen met de bouw, de stroom aangevraagd. En in januari brandden de lichten. Het is de bedoeling dat bedrijven duurzaam werken en voor een deel in hun eigen energie kunnen voorzien. Ja, dat lukt. Je ziet achter ons verschillende bedrijven die hebben het voor elkaar gekregen om hun eigen energievoorziening op te wekken. Er komen zonnepanelen op, er komt een eigen waterberging waar we het water van de dakken opslaan. En dat kunnen we ook weer gebruiken om plantenwater te geven. Er komt aan de buitenkant nog een groene wand. Dat is nu nog niet gerealiseerd, dat komt pas na het plantseizoen. In het bedrijvenpark zijn nu 9 kavels verkocht, 17 gereserveerd en 4 zijn er nog vrij. Toch staan er concreet nog maar 4 bedrijfsgebouwen en is er 1 in aanbouw. Ik spreek wel bedrijven die zeggen van mijn energieprofiel, zo noemen ze dat, het verbruik van energie en de opwek gaat in de toekomst waarschijnlijk veranderen. En daar willen ze nu al op inspelen. Bedrijven hebben gewoon echt langer nodig om te kijken van wat kunnen we nou precies realiseren. Dat geldt ook voor de bedrijven die al daadwerkelijk hebben gekocht dan wel gepacht. 1/3 van alle beschikbare kavels is daadwerkelijk verkocht of verpacht. Maar ja, ook die moeten wel uit gaan komen met wat zij voorhanden hebben. En dat lukt gelukkig vaak wel, maar dat kost gewoon wat extra tijd. En bij mij aangeschoven in de studio Marcel de Kranen. Ja, wat is nou eigenlijk de conclusie van dit alles? Nou, de conclusie is dat er voldoende belangstelling is voor dat bedrijventerrein. Maar dat die netcongestie, dat tekort aan elektriciteit, ja, dat heeft echt een remmende werking op bedrijvigheid. Wat ook meespeelt is de hoge rente, door alle onrust in de wereld. Bedrijven kunnen daardoor moeilijker aan leningen komen, moeilijker investeringen doen. Ja, en dan ga je ook niet zo snel verhuizen naar zo'n heel nieuw bedrijventerrein in een nieuw pand. Dat remt ook. Ja, dat is natuurlijk te risicovol. Betekent dit nou eigenlijk ook al die problematiek dat er voor grootverbruikers van stroom geen plek is op dit bedrijvenpark? Nou, dit bedrijvenpark is natuurlijk niet bedoeld voor echte energieslurpers, voor grootverbruikers. Er is bijvoorbeeld ook geen gas. Maar je kunt wel meer stroom verbruiken als je daar zelf voor zorgt. Er zit bijvoorbeeld een bedrijf nu, GLS. Dat is een hele grote internationale pakketbezorger. En die hebben zelf zonnepanelen aangelegd, zelf voor batterijen gezorgd en kunnen dus stroom opwekken en opslaan. Maar van de netbeheerder moet je het in ieder geval niet hebben, want van hen krijg je gewoon dat kleine pakket en daar moet je het dan mee doen. Duidelijk verhaal. Marcel, dankjewel. Een maand na de gemeenteraadsverkiezingen wordt er in de Zeeuwse gemeente nog druk overlegd over nieuwe coalities. Zo is in Borselen oud-statenlid en oud-wethouder in Goes Kees Pille gevraagd om de voorkeurscoalitie van de lokale partij Borselen, SGP ChristenUnie en het CDA verder te onderzoeken. Hij onderzoekt ook nog een variant waar PvdA GroenLinks onderdeel van uitmaakt. In Vlissingen gaat oud-gedeputeerde Ben de Reu als formateur de gesprekken leiden tussen GroenLinks PvdA, D66, VVD, CDA en de lokale partij Vlissingen. En in Goes tot slot heeft winnaar Nieuw Goes het initiatief teruggegeven aan de raad. Het is de partij niet gelukt een meerderheid te vormen. Andere partijen zien veel struikelblokken in de samenwerking en zetten vraagtekens bij de stabiliteit van de partij. Het laatste formatienieuws vind je bij ons online in het verkiezingsblog. De 2 Zeeuwse ziekenhuizen zijn geen slachtoffer van het datalek bij softwarebedrijf Chipsoft. Vorige week werd het bedrijf gehackt. Daardoor liggen medische gegevens op straat.
Bij het ADSZ is het patiëntenportaal nog wel onbereikbaar. Of er gegevens van de Zeeuwse huisartsen zijn gelekt, is nog niet bekend. En voormalig sterrenrestaurant Het Vlasbloemeke gaat dicht. Vorig jaar verloor het restaurant in Koewag de laatste ster. De reden van de sluiting is niet bekendgemaakt. Het echtpaar stopt niet helemaal met koken. Ze nemen het restaurant op het golfterrein in Axel over. En dan gaan we toch nog even terug naar gisteren. De dag dat de Oekraïense president Zelensky niet alleen een For Freedoms Award in ontvangst nam, maar samen met premier Jette ook nog een krans heeft gelegd op Uncle Beach in Vlissingen. De plek waar tijdens de slag om de Schelde geallieerde troepen aan land kwamen. Ook nam hij in de haven van Vlissingen nog een kijkje op een mijnenveger die Nederland al eerder aan het land heeft geschonken en Oekraïne nu gaat gebruiken voor het ruimen van zeemijnen in de Zwarte Zee. Na dit bezoek stapte de president in een Chinook-helikopter om via de lucht Zeeland en uiteindelijk ook Nederland te verlaten. En daarmee zat het bezoek aan Zeeland er dus op en is het terugkijken geblazen op een voor velen bijzondere en mooie dag. Zoals voor bijvoorbeeld de Oekraïense Natalie Melnikova. Zij was met 26 landgenoten bij de ceremonie in Middelburg, waarbij ze na afloop haar kans greep om Zelensky aan te spreken. Hij hoort, wij praten in Oekraïnse taal zo. Wij zeggen, dankjewel, Mr. President. Dankjewel dat jij bent hier. Wij zijn echt trots. En op dit moment, aan de vrouw vraagt, kunnen we een foto maken? En hij zegt, ja. En nu ik start trouwen. En het was echt een bijzonder moment. En, ja, ik woon hier in Zeeland 4 jaar. En ik kom uit Oekraïne. En jij wacht niet, zit hier in Middelburg. Jij ziet jouw president zo dichtbij. En nee, dat was bijna de droom. Zelensky sprak Natalie nog even kort toe. Ben een goede voorbeeld. Ja? Zo, als je bent hier en jij presenteert jouw land, doe je best. En ja, dat was dat wat ik heb gezegd. Zo. Wij wachten voor victorie en wij doen ons best. So, dat is alles goed. Wij kunnen het voor nieuw doen hier. Zorginstelling Emergis in Kloetingen erkent dat het anders had moeten handelen bij het aannemen van een 50-jarige begeleider uit Zierikzee. De man was net ontslagen bij zijn vorige werkgever vanwege seksueel grensoverschrijdend gedrag. Emergis wist hiervan, maar gaf de man een tweede kans. De man misbruikte vervolgens 2 cliënten en is gisteren veroordeeld tot 3 jaar cel, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. We hebben een afweging gemaakt destijds. Die afweging heeft verschrikkelijk uitgepakt voor de cliënten die het betreft, voor de vrouwen die nu aangifte hebben gedaan. Dat heeft heel veel moed van hen gevraagd om dat te doen. Dat zij, net als dat wij aangifte hebben gedaan, dat zij aangifte hebben gedaan. En dit had nooit mogen gebeuren. Hadden jullie dingen anders moeten doen? Met de kennis van nu hadden we die afweging anders moeten maken. Ik kan niet genoeg benadrukken dat we natuurlijk heel kritisch op die afweging destijds terugkijken. Want dat kan niet anders, want het heeft niet goed uitgepakt. Wat je kan zeggen is dat we beperkte informatie hadden ten opzichte van wat we nu weten. En dat wat we wisten ging over appverkeer met collega's. De afweging die we daarin gemaakt hebben is dat dat anders is in de gelijkwaardige relatie tussen collega's dan richting cliënten. En dat is met terugwerkende kracht kan je zeggen, dat hebben we niet goed gedaan, die afweging. Als ik nu zou solliciteren met deze achtergrond, zou ik aangenomen worden? Met alles wat we nu hebben meegemaakt, nee. Aangeschoven in de studio verslaggever Rick Bolt, die de zaak voor ons volgt. Ja, hoe kijk je eigenlijk naar deze reactie? Ja, Emergis gaat wel diep door het stof. Ze zeggen wel dat ze achteraf gezien met wat er allemaal gebeurd is geweest, dat het niet goed is geweest om deze man een tweede kans te geven. Maar ja, het is wel heel veel achteraf gezien met de kennis van nu. En je moet je wel afvragen, had deze man überhaupt hier een tweede kans moeten krijgen? Ja, even naar de toekomst kijken. Hoe gaan ze nou voorkomen dat dit nog een keer gaat gebeuren? Ze zeggen zelf dat ze de procedures, beroepscodes en gedragscodes allemaal extra onder de aandacht hebben gebracht. En dat ze ook gesprekken hebben gevoerd met het personeel. Het is natuurlijk ook lastig, want in de zorg is nabijheid, dichtbij iemand zijn, ja, dat is ook heel goed voor iemand soms. Maar ja, wanneer is dichtbij te dichtbij? Dat is natuurlijk wel een speelveld wat griezelig kan zijn. Tegelijkertijd zegt ook Gerke Blok, ja, je kan het nooit volledig uitsluiten. Als iemand echt kwade wil heeft, dan zal het gebeuren.
Ja, ze hebben hier dus van geleerd. De 2 slachtoffers zijn nu een civielrechtelijke zaak gestart. Wat betekent dat? Zij houden de zorginstelling verantwoordelijk voor wat hen is overkomen. Volgens hun advocaat is er het milieu geschept waarin dit heeft kunnen gebeuren doordat ze die man hebben aangenomen. En tegelijkertijd loopt er ook een klachtenprocedure bij Emergis van deze 2 vrouwen. Want ze willen wel in gesprek blijven met de instelling om te voorkomen dat dit nog een keer gebeurt. Rick Bolt, dankjewel. Nog 10 dagen en dan is het Koningsdag. Op basisscholen wordt die feestdag altijd ingeluid met de Koningsspelen. Maar omdat het meivakantie is, werd op menig schoolplein de verjaardag van Willem-Alexander vandaag al gevierd. Zoals in Goes. Ja? Het is heel leuk om met elkaar samen te zijn. We gaan hier tikspelletjes doen. We doen ook nog iets met voetbal, frisbeeën en een afstakspel met een balletje. De Koningsspelen staan in het teken van bewegen, samenwerken en plezier maken. Vandaag is de laatste dag voor de meivakantie. Traditioneel de dag waarop we de Koningsspelen vieren met elkaar. De verjaardag van de koning vieren eigenlijk. En dat doen we met allerlei sport- en speldingen op het veld hierachter. En naast dat het gezellig is het ook nog eens belangrijk. We weten allemaal dat ze graag op hun telefoon of tablet zitten. Af en toe is dat ook helemaal niet erg. Maar het is zeker ook belangrijk om veel naar buiten te gaan. En lekker met elkaar daar te spelen. En dat plezier is duidelijk zichtbaar op het veld. En nu is het tijd voor vakantie. En die vakantie start met al een aangename lentedag met zon, wolkenvelden en weinig wind en tegen de 20 graden. Morgen wordt het wel een tikkie anders met regen. In de middag wel droog en ruimte voor de zon. Wel een stuk frisser met maximaal 13 graden. Zondag en maandag meer buien met mogelijk ook onweer. En tot zover deze zet nu voor nu. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws of via een van onze social media kanalen. Daar vind je bijvoorbeeld meer over een mogelijk schietincident aan de Statenlaan in Middelburg vanmiddag. Er zijn al vrij snel 3 verdachten opgepakt. Onduidelijk is nog of er ook iemand gewond is geraakt. Online houden we op de hoogte van de laatste stand van zaken. Voor nu in ieder geval een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.